Ja, Dijkgraaf, toch een wonderlijke keuze, zo'n je zezen. Ja, ik ken die meneer niet, maar dat kan ook aan mij liggen, want ik Tik weet het niet net. zoveel. Nee. Het is, als hij nou 0 zetels haalt, gaat hij wel minder af. Dus ik denk dat het daarom wel... Zodat de achterliggende gedachte wezen? Nee, ik kan het niet uitleggen, dus ik weet niet wat hij er zelf over zegt, maar ik snap het niet. Als je na 100 jaar uit de PvdA stapt om je eigen partij te beginnen, zeg maar van radicaal links naar bijna radicaal rechts, dan moet je wel zelf het gezicht zijn van die partij, lijkt mij. Ja, wat vies nou eigenlijk, Lutz? Het is net zo spannend, maar ik ben het wel heel erg bij Jan eens. Ja, ik heb me de laatste maanden al steeds zo Jacques verbaasd. Dus ik denk van nou, elke keer dit, wat dat betreft een soort van patroon. Eerst is het dat je Den Haag verlitten, dan weer rondkomen. Dan meedoen aan de verkiezings, en dan weer net meedoen. Naar je partij oprichten en dan weer net zelf het gezicht wezen. Een totaal onbekende, want ik denk, zoiets doch je als je voor je Nieuwe Wegen in dit geval... dan zou je wel een super bekende Nederlander pakken moeten we van zeggen, nou ja, dat heeft meerwaarde. Ja, hij zei het zelf, Monas, dat is een man, een goed verhaal heeft, hè, maar pensioen, hij is Doe eens mijn bellen, mijn Monas. Ik heb Monas voor de radio, krijg nog interviewd. Ja, AOW, werd er een heel soort van, hij wie pakt er als een verhaal, zoiter. Maar goed, ik heb hem ik voorlijn van ik weet niet of een onbekende namen, hè? Dat is een studievriend van de mensen, zeg maar. Ik denk dat er binnen maar een week of 6 te gaan en dan wordt de meesten stemmen. Als ze die helemaal niet kennen, dat is gewoon een wetmatigheid. Jan Dijkgraaf is een zeer bekende persoon, maar als ze die helemaal niet kennen, zo zeg ik net gauw op die stemmen. Dus dat weet ik, hè. Ja. Dat is eigenlijk een konslees verhaal, want hij moet er nog in 6 weken in de tijd met je dusdanig positioneren. Ik durf wel te wedden, ja. Ja? 0 zetels. Ja, dat 0 zetels? Ja, zeker weten, ja. Het wordt een krachtproef voor hem, want hij kan natuurlijk wel spindokter wezen. Hè. Dat had hij in het verleden natuurlijk ook wel van zijn werk gedaan. Dus dat komt nou erop aan, als hij in 6 weken die list loeken en ik de andere kandidaten voorstellen kan. Want ja, ze komen wel oorlog. Hij had wel zo van, nou ja, ze praten meestal oeruus in de Tweede Kamer. En net mooi uus. Nou, dit zijn gewone mensen, uit de zorg, marechaussee. Hij wil het Partij van de Arbeid-programma zoals vroeger waarom, hè, wat de PvdA nou stekken van. voor. In de rugs moet hij zeggen. Maar nou ja, maar hij shopt ook in de rugse partijen wat zaken, dus dat kerst wel precies wat het. Maar hij is natuurlijk wel op zichzelf gegaan, omdat de Partij van de Arbeid nou stekken voor is. En daardoor komt denk ik zaken als geen pijl omheen. Puur ik als protestje de zittende politici lagen natuurlijk. Nou, nee, vooral tegen het liegen en bedriegen. Kijk, maar je moet ook gewoon eerlijk zijn. De laatste 4 weken gaan alle media zich richten op de grote partijen. En dan gaat helemaal niemand ooit iemand van Nieuwe Wegen uitnodigen. En als Monas nou was gebleven, die toch wel een beetje de horsel van de PvdA zou kunnen zijn, dan had hij nog wat media-aandacht gepakt die laatste weken. Maar dat gaat gewoon niet gebeuren. Hij heeft ook geen groot weblog achter zich, zeg maar. Dat ging je wel even zelf. Ook geen Zwarte Piet-beweging. Dus dit is gewoon echt een kansloos verhaal, hoor. En dat die man inhoud heeft en een goed verhaal, dat wil ik wel geloven. Maar daar gaat het helemaal niet om. Nijst Monas trouwens, want ik wil even weer naar de kandidatenlist van Nieuwe Wegen. Nijst Monas is de heegste Fries op de list. De volslijn onbekende David de Jong uit Drachten. Ja, David de Jong, zei je hem denk ik ook niks, hè? Dus totaal onbekend. Ja, waar is hij en wat zijn politieke ambities? We kunnen even zien. Ik ben David de Jong, 26 jaar en ik kom uit Drachten. Ik studeer maatschappelijk werk en dienstverlening onder NL in Ljouwert. Van waar bist u in? Vak en klaske. Ik ben uit en wem. Heel liefdevol en warm nest. We hebben alle mogelijkheden gekregen om onszelf te ontwikkelen. Waarom was nou de politiek in? Ik wil de politiek omdat ik denk dat dit het juiste moment is. Omdat er zoveel dingen verrooien in de maatschappij. Bijvoorbeeld polarisatie, etnisch profileren. Net dat ik daar persoonlijk les van heb, maar wel vrienden van mij. Mensen in mijn omgeving. En het is uiteindelijk net iets wat nou in één keer speelt. Het speelt al jaren, maar nu komt het naar boven. En dan ben ik bepaald dingen wat mij gewoon heel erg zeer doet. Politiek ondervinding? Nee, eigenlijk helemaal niet. Ik denk dat bestaande partijen het contact weer verlengen met de kiezers. Ik denk dat het heel goed is dat er nieuwe partijen binnen, omdat er heel veel mensen blijkbaar jarenlang net jet binnen. Wat wie die politieke verkaringsnota? Links, D66. En waarom stapt er net bij in? Omdat ik net het gevoel had dat die echte volksvertegenwoordigers zijn. Mensen die echt midden in de maatschappij staan. Die weten wat er speelt. Mijn ambitie is om mijn ervaring en expertise een bijdrage te leveren in de Nederlandse politiek en nieuwe wegen. Nou, bijvoorbeeld de flexwet. Dat jongeren van baantje naar baantje weer stuurt. En geen zicht op een verste toekomst. Dat ze net iets op kunnen bouwen. Wij als jongeren vind ik belangrijk dat we uiteindelijk een huis kunnen kepen. En dat we zo'n onhuizen toekomst kunnen werken.
Ja, dat is David de Jong. Utrechten zit dus op de kandidatenlist van Nieuwe Wegen. Wat vind je van deze kandidaat? Nou, wat ik heel mooi vind, en dat is eigenlijk de strijd die ik al het zien hier voer. Ik denk dat de mooiste met zoveel partijen die allemaal opkomen. Christen is een hele positieve beluttenheid van mensen bij de democratie. Ik zeg het net alleen nog maar negatief nooit. Ik ben een ouderwetse, om het zo maar te zeggen. Ik pretendeer echt dat ik nog een ouderwetse volksvertegenwoordiger ben. De oorzaak als mensen maar naar Den Haag slepen, toen een bezoekers per hier. Als ik hier ben, elk mailtje wat ik krijg, achter de koffie, mensen even ombellen, is altijd, nou, blijf het joh even naar me luisteren. Maar gemiddeld nam, en dat is natuurlijk al een proces van jaren, daar heeft die David de Jong denk ik heel erg gelijk aan. Het echte fenomeen volksvertegenwoordiger is vroeger is gewoon verste verbanden. De kerken, de partij, bij de PvdA is dat vakbond, zorgverzekeraar, hier is het in eigen kanalen. Dat soort kanalen ben helemaal zoek, dus meestal weet ik dan bij wie ze wezen moeten. Dus ze zijn echt op zoek naar een van ons. Maar ik denk dat vind ik wel heel erg spittig, want ik denk dat volksvertegenwoordiger was van David, daar had ik gewoon te min tijd voor. Ik kan net in 4 weken dit soort zaken weer rug zetten. Maar dat ben je meer, hè, Lutz? Want een heel soort hebben we dus amper eigenlijk politieke ondervinding. Want we kunnen nog even een peer voorstellen van diezelfde politieke partij, dus van Nieuwe Wegen, van Jacques Monash. Achter Alfred Oosenbrug en Jacques Monash staat Ramona Beemsterboer uit Blaricum. Zij werkt in de zorg en had daarvoor werken in de communicatie. Met die achtergrond wil Beemsterboer haar inzetten van een zoenenmaatschappij. Op plak 4 staat Ibrahim Ekis. De ruim 20 jaar wie hij werkzaam bij de Marechaussee. Daar is hij op het stuit teamleider. Met zijn ervaring wil hij graag een oerheid waarbij burgers haar veilig vielen en belutsen worden. Romeo Durgaram werkt bij de gemeente Utrecht op de afdeling vergunnings. De noemer al van de list vindt dat mensen het vertrouwen in de politiek kwijtraken binnen. Hij wil hem daar in Den Haag graag voor inzetten. Politici moeten wel luisteren naar de burgers, om zo betrouwen te krijgen in de toekomst en dus een betere vrouw te gaan. Ja, vertrouwen en een hartje naar de burger, maar het zijn al die totaal onbekende mensen eigenlijk. Jan, is het als Lietse Splinterpartij nou dreig om een kwalitatief sterke kandidatenlist te formeren? Het ligt eraan wat je wil bereiken met die lijst. Kijk, bij Geen Pijl was het heel makkelijk. Wij zochten alleen maar mensen die volksvertegenwoordiger willen zijn en verder helemaal niks. En de regering willen controleren, omdat ons systeem is, we gaan stemmen en we gaan kamervragen stellen. Maar hier is het een duidelijk ander verhaal. En ja, weet je, als je een traditionele partij in wil, op welke plek je ook staat, dan moet je ook gewoon in hart en nieren een politicus zijn. En ik denk dat Lutz helemaal gelijk heeft dat zij een volksvertegenwoordiger was. Waarom is ze zo populair in Friesland? Precies om die reden. En zo zijn er nog wel een paar. Maar de meeste zijn gewoon oud-ambtenaren, oud-onderwijzers die op de slippen van een lijsttrekker zijn binnengekomen en die met 330 voorkeurstemmen gekozen worden in de Kamer. En het goede nieuws wat we nog vergeten zijn, dat wil ik toch even aanstippen. Doordat Monash niet op 1 staat, ben ik wel de enige lijsttrekker uit Friesland. Ja, waarvan acte? Dat zal een heel soort extra stemmen opschieten. Die partijen komen dus wel omdat de zittende partijen, waaronder ik de PvdA van Lutz Jacobi, dus toch zittenlid het oude die jaren. Dat moet je hem zelf toch aanloeken. Nou, als het gaat om ik ben heel erg vertrouwd van, daarvoor ben ik ooit de Kamer gegaan. Ik wil meestal positief belukken bij de democratie. Dat ben je een van de weinigen natuurlijk. En dat is een uitzondering in het hele parlementaire gebeuren van welke partij als ik best. Dat wordt nog heel tijd onderschat. Ja. Ik wil mij al die groepen die terug de gangen altijd toch een beetje zo, nou ja, die koop je altijd maar die groepen. Zo wil ik het benaderen. Hè? Terwijl ik denk, begin er zelf eens mooi. Wij zijn hier om de mensen te beloeken bij alle besluiten die de plak vinden. Voor welke, ik ben democraat genoeg als mensen dat vanuit het kerken door willen of vanuit de oren. Ik wil je toch wat vragen, want al die splinterpartijen, weten de kiezer eigenlijk nog wel op waar ze stemmen, man? Nou, dat is denk ik de orenkant ervan. Ik zeg het als positief van, nou ja, mensen met sabelutsen dat ze zelf partijen oprichten, dat is één kant. Orenkant is, het is zo versnipperd. Ja, want ik denk dat net dat de belutsen niet voor mensen minder bij democratie is, maar mensen binnen maar 12% van de samenleving is nog maar lid van een politieke partij. 12%. Terwijl het hele stelsel de belutsen is dat mensen
gewoon eigenlijk normaal van een lid van de partij binnen. Dus ik ben zo langzamerhand heel erg voor het gedachtegoed. Ik geloof professor Elzinga dat een keer voorstelt. Hij dit zo aan de voorkant van verkiezings moet je eigenlijk partijen aan elkaar binden. En die zeggen van, dit wordt uw programma. Als wij aan de macht komen, wordt dit uw programma. Dat mensen stemmen op een programma. Dan worden ze er nog net teleursteld. Wordt het net volle liberalen als ze willen. Of het wordt net volle sociaal-democratisch als ze willen. Dit is het programma. En daar gaat geen pijl, PvdA, weet ik wie, zich al hier aan verbinden. Daar komen mensen achter te stemmen, maar de partijen, maar het programma, daar gaan mensen op stemmen. En wat het programma wat meeste stemmen krijgt, dat wordt het. Dat is vol overzichtelijker en hij heeft meer vertrouwen. Dat mensen elkaar uitsluiten. We hebben natuurlijk dat de VVD net maar PVV. Dus we moeten wel wat vernaaien, want dan wordt het echt een bende. We moeten afsluiten, Anders op 15 maart, dan weten we meer op welke hokkenverlietse partijen perspectief hebben op de Tweede Kamer, want dan ben immers de verkiezings. Dank voor de Safir.